business. Wij zijn, voor degenen die het niet weten, de protestantse kerk van Bonaire en ook van Rincon. Morgen is er ook een kerstviering om 9 uur in Rincon. Maar morgen om 10 uur, dan passen we wel weer in het kerkje. Om 11 uur, sorry, u mag een beetje uitslapen. Om 11 uur bent u van harte welkom bij de zangdienst hier in het kerkje. Nou, ik denk dat ik het allemaal wel zo heb gezegd. En dan gaan we eerst even zingen, dacht ik. Ja, komt allen tezamen. Nou, dat is gelukt. Dat gaan we zingen. dat u er bent op deze donderdagavond, aparte avond eigenlijk, kerstavond 2020. Vanavond horen we ook weer het oude verhaal van het kind in de kribbe. En hier mag het vanavond weer herleven. We gaan ervan zingen, we mogen er naar luisteren. Het is als een wegwijzer in ons leven. En we hopen deze avond iets te beleven van het wonder van de geboorte van Jezus. En van de weg, het kind, de engelen, de wijzen, ons dragen we
in het licht en roept ons op tot zijn dienst. Genade zij u en vrede, de wereld zij vrede. Amen. Wij zingen uit de duister hier gekomen en het koor begint. Laten wij bidden. De nacht is nog maar net begonnen. Het lied van de engelen nog maar net stond. En ook nu is de vrede op aarde nog ver te zoeken. Maar nog altijd is die vlam niet gedoofd. En die wankele vlam die brandde in dit pasgeboren kind. Heer, wij koesteren die vlam en warmen ons aan haar en geven die warmte rond met liefde. Wij danken u, God, dat u onder de mensen wilt wonen en dat er uitzicht mag dagen voor wie zonder uitzicht leven. Dat er zachtheid zal komen voor hen die verhard zijn. Dat er warmte zal opbloeien die anderen kunnen gebruiken. Dat het verhaal van vanavond ons richting mag geven aan ons leven. Danken wij u. Zo nabij zijn. Amen. Er zijn vanavond 2 lezingen. Ze staan afgedrukt in het Nederlands en ze worden in het papiament voorgelezen. Nos taleza Isaías 1, vers lang 2 y 3.
We lezen Jesaja 1, versen 2 en 3, staat in het Nederlands in uw liturgie. Cielo, escucha, terra, tende, pasobra Senhor ta tuma palavra, mi acria yu, tenan abira grande, e awor na alanta contra mim. Un bue conoce su doño, un burrico, e chon puta pone hierba den su pesebre. Pero Israel no que conoce mi pueblo no tintin pa mí. Nós lesa Lucas 2, vers 1 tot 4. Wij lezen Lucas 2, versen 1 tot en met 14. Nascimento de Jesus. Dene tempo Imperador Augusto ad una ordo para ter censo de renter seu império. E promesse censo aqui, a um lugar, tempo que Quirinio estava governador de Síria. Tur rende a escrever número, cada quem de sua mesma idade. Como José estava descendente de David, e mestre a sali for de Nazaré, na Galileia, para escrever número na Bethlehem, e sua idade de David, na aldeia. Ela vai junto com Maria, com quem estava a comprometer para casa. Maria estava no estado, mientras não estava allá, e hora a chegar para Maria dar luz. Maria arranha seu promeio, humber. Ela lore de empanha e pone de pesebre, para sobra não estava de lugar para não de posada. Den vecindário de Bethlehem, estava tendo algum guardador de carne que estava passando a noite bem conosco para o na carne não. Ángel do Senhor apareceu na esplendor de glória do Senhor arrondona na espanta machá e ángel avisa no espanta para sobra me vindo na bolso boa notícia. E notícia aqui lo hace ter pueblo machá contento. Awe vosso Salvador e Messias, Senhor, a nascer dentro da cidade de David. Essa aqui está é sinal para vosso sa, comida papia verdade. Vosso lo topa lorá de empanha, dormir de pesebre. De repente, exército grande de ángeles for de cielo a aparecer banda de ángeles. Não estava a alabar Deus, dizendo glória a Deus de altura e paz no mundo para a gente não que agradar Deus. Até aqui nosso testamento para a noite.
dit stralende woord van het begin. Een ster geboren die ons aanwijst waar God zich hier laat vinden. Dit licht loopt als een lopend vuur, de nacht voor altijd zal overwinnen. Het licht is uitgezaaid en niet door weer en wind te doven. Hoe diep het donker ook, wij zullen in die kracht geloven. Want ook de langste nachten gloeit het licht als morgenster te boven. Het licht is uitgezaaid in ons, opdat wij zullen stralen. In onze liefde wil het zich in duizendvoud herhalen. Maak ons tot sterren in de nacht, voor al die met ons ademhalen. Laten we het lied zingen ter ere van God. Eer zij God in onze dagen. Maar waar komen dan
die os en die ezel vandaan? Ze komen uit dit kleine stukje, het visioen wat Jesaja al kreeg. Als je dus nog minder herkent dan de os, de rund, de ezel, dan leef je in onwetendheid. Dan mis je elk inzicht. Het inzicht dat God heerser en schepper van deze wereld is. En het volk Israël was al zo ver afgedwaald dat het leefde als een diep zonder kop. En juist Jesaja moest het volk tot inkeer brengen. En de os en de ezel moeten ons daaraan herinneren dat er in de stal iets heel bijzonders gebeurde. Ze tonen ons dat dit herkend werd. En ze leren ons aandachtig te leven. Maar wat zien we dan allemaal in die stal? Daar zo midden in de winternacht. En ik hoorde hier vanavond nog zeggen, het kan er ook nog zelfs koud zijn, maar 2 graden of zo. Had ik niet gedacht daar in het Midden-Oosten, maar wat kwam dus op het veld. Daar zit moeder Maria, daar zit vader Jozef, die wel de man is van Maria, maar niet de vader van het kind. En uit het donker komen de herders aangelopen. En er komen ook nog 3 koningen met mooie cadeaus. Het is een paradijselijk tafereel. Het is de droom van mens en van dieren in vrede. De droom van warmte en geborgenheid in tijd en eeuwigheid. En hoe zijn wij nou toch aan dit plaatje gekomen? Er zijn gewoon wat verschillende verhalen in de kerststal bij elkaar geharkt. En wat was er dan? Kijk, Lucas, die heeft het ook geschreven, maar die heeft niet meer dan een kribbe als een plaats genoemd. En Matthäus laat opeens de wijzen komen en die gaan niet naar de stal, maar naar een huis. En er staat eigenlijk geen wijzen, maar magiërs die komen. En er staan er van allerlei dingen bij. En er staat ook bij dat de weersomstandigheden gunstig waren voor de herders, anders hadden ze nooit in dat open veld kunnen zijn. En misschien hebben ze helemaal geen dieren meegenomen naar die stal. Dat weten we allemaal niet. Daar lezen we niks van. Maar we weten wel wat er wel was. Er was in ieder geval, zijn er dieren. En die zijn er ook later bij bedacht. En zo gaat het. Iedereen doet er wat van af en doet er wat bij. En zo maken we allemaal ook een beetje ons eigen kerstverhaal. En dat mag ook best. Want dat wie de os en de ezel bedacht heeft, weet niemand precies. Maar we denken dat het dus komt uit Jesaja. De os en de ezel doen mee. En het zijn niet bepaald de slimste dieren. En toch stelt Jesaja ze ten voorbeeld. Een os, zo dom als hij is, kent tenminste wel zijn eigenaar. En een ezel kent ook de voerbak, de kribbe. Kent hij van zijn eigen meester. Maar Israël snapt nog minder dan deze beesten. Het herkent niet eens zijn Heer. Wie teleurgesteld is door het leven, of liever gezegd teleurgesteld door mensen, kan soms cynisch worden en zeggen van hoe meer ik naar de mensen kijk, des te meer ik van de dieren ga houden. En een man die iets moeilijks moet doen in zijn onderneming kan zuchten, ja, het vervelende is, je hebt met mensen te doen. Dat kan zo allemaal gaan. Maar het lijkt ook wel of dat soms de verzuchting van God zelf is als we Jesaja lezen. Mensen gedragen zich soms bij de beesten af, of liever gezegd, bij de mensen af. Want de os kent zijn eigenaar en de ezel kent de kribbe van zijn meester. Het zijn niet de schranderste dieren, maar ze geven blijk van trouw en blijk dat ze hun eigenaar kennen. Neem nu een os. Hij is alleen maar iets niet. Hij is geen stier en hij zal geen kinderen, jonge stiertjes kunnen verwekken. Maar midden in de winternacht heeft hij de koele ontvangst in Bethlehem goed gemaakt
door een stal te warmen voor een timmermansvrouw in barensnood en een kind. En dan die ezel. Ja, daar zien we er hier genoeg van op Bonaire. Het is geen paard, dat edele dier, maar in het verhaal van God met de mensen is de ezel de koning der dieren. Het dier van de armen. Hij draagt hen in goede en in kwade dagen. En dan staat hij soms zo te dromen opzij van de weg. Zo onbewegelijk, in zichzelf gekeerd. Waar zal hij aan terugdenken? Terugdenken aan de tocht van Nazareth naar Bethlehem? Of de vlucht van Egypte met Maria en het kind? Of denkt hij soms aan de intocht in Jeruzalem op Palmzondag? Nee, geen machthebber als Jezus. Jezus is geen machthebber. Jezus zit niet hoog te paard, maar rijdt op een ezel. Hij droomt daar zelfs van en de os en de ezel hebben dat begrepen. En in het Hebreeuws klinken os en ezel als schorre jamor. En wij hebben daar een woord voor bedacht. Schorimori, dat komt daar vandaan, os en ezel. En dan weet je wel wat we daarmee bedoelen. Dat is gewoon een beetje de onderlaag. Het is maar schorimori. Nou, dat waren die herders daar natuurlijk ook. Moet je kijken, zegt de os tegen de ezel als het deurtje open gaat. Als het schorimori van die tijd de herders binnenkomen. Zo gaat het. Terwijl Jezus het beeld van de herder gebruikt in Psalm 20 van de goede herder. Het is een oud schilderij. Daarop zie je de stal van Bethlehem. En je ziet door het raampje Jozef en Maria en de ezel en de os. Je ziet alles staan. En door het raampje kijkt een man in hele andere kleren. Wie is hij? Het is een man die leefde ver na deze tijd. Het is iemand van onze generatie, van onze tijd. Dat is u, dat zijn wij, dat maakt niet uit. Want iedereen mag zijn eigen kerstverhaal schrijven. En wie wanhopig is, mag door dat raampje naar binnen kijken en zich warmen aan het visioen van de kerstnacht. Wie weer moed heeft gekregen, mag zich als een os of een ezel, mag die warmte uitstralen en de lasten dragen van de minste. Op weg naar zijn of haar wereld van vrede. Want er is een kind. Er is een kind met een belofte. Een bijzonder kind en ook op een bijzondere manier aangekondigd. De wijzen hadden er oog voor. Ze gingen op zoek naar de ster. En wij ook vanavond kunnen met verbazing kijken naar al die prachtige sterren. Onze rijke westerse wereld is er ook in geïnteresseerd. Want wij begrijpen ook hoe groot en ontzagwekkend dit is. En we geven ook vele miljarden uit aan onderzoek naar tientallen nieuwe planeten en sterrenstelsels. En het besef groeit steeds, hoe meer we daarover weten, des te minder we er ook van kunnen begrijpen. Zo ingewikkeld is het. En de sterren kunnen ons helpen je plaats te bepalen als je op reis ging. De wijzen uit het oosten leggen een verband tussen een opkomende, schitterende ster en de geboorte van een koningskind. En voor iedereen is het glashelder. Wij kunnen het nazeggen. En dat hoop ik dat u dat in uw hart ook kunt doen. Zoek je de ster? De ster, dat ben je zelf. Zoek je het licht? Dat vind je als je zelf licht kunt zijn voor anderen. Zoek je God? Die vind je als je zelf tot steun bent voor anderen.
Zoek je het kind, dan vind je jezelf dat als je je klein en kwetsbaar durft te maken. U, wij allemaal mogen een ster zijn en we mogen stralen voor anderen. En we mogen blijven stralen, ook vanavond en ook de komende dagen. En zo wensen wij elkaar hier ook vanavond stralende dagen toe. Amen.
Laten we danken en bidden. Heer, geef ons open ogen om sterren te zien. Sterren te zien in onze eigen omgeving. Geef ons mensen die vriendschap en liefde uitstralen. En geef ons open ogen om lichtstralen van u op te merken. Op te merken in een wereld die ons zo donker lijkt. Het zo donker lijkt dat er geen ster haast meer valt te zien. Geef ons ogen open om te ontdekken dat er wel aan de vrede wordt gewerkt. Dat de ene mens de helpende hand uitsteekt naar de ander. Wij danken u voor sterren die stralen in de duisternis. Wij danken u voor lichtpuntjes op moeilijke momenten. En wij vragen u, help ons om zelf te stralen naar anderen om ons heen. Help ons om met onze uitstraling elkaar te verwarmen. Amen. Dan is er nu gelegenheid om uw gaven te geven. En daarvoor gaan er collectezakken rond. En u hoeft zich niet te vervelen, want tijdens de collecte zingt het lied een wervend lied. Zingt het koor een wervend lied.
Het is haast jammer dat we die liederen maar een paar dagen per jaar zingen, hè? We zitten er weer zo lekker in. En dat duurt ook maar even, dat is zo jammer. Maar we mogen nog zingen en we zingen nog een hele bekende, Joy to the World.
hierbij zijn we bijna aan het einde gekomen van deze kerstnachtviering. En voordat wij straks het Ere zij God aanheffen, en dat doen we precies om 12 uur, dus het gaat hartstikke goed, wil ik graag nog eerst bedanken. De mensen die dat hier buiten, dit samen zijn, mogelijk hebben gemaakt. En daar denk ik gewoon bij aan de overheid van Bonaire. Het is zo goed en snel geregeld en daar zijn we heel erg blij om. En we zijn ook blij met ons koor en met de muziek, met alles wat hier is gebeurd. Dank jullie wel, allemaal. En zo mogen wij hier vanavond als gezegende mensen de kerstdagen ingaan. Neem nu het licht mee van Gods liefde en wees zelf een licht onder de mensen, want zo is Jezus in uw midden. Goed op je lip en hoop in je hart als stem die je uitdraagt. De zegen van de Zoon, uit Maria geboren, is met u allen. Amen. Wensen we elkaar hele gezegende kerstdagen toe. Deze dagen. Ja, dat